Hallo, vandaag lezen we Slungel wil niet in bad. Slungel is net in bad geweest. Hij ruikt naar rozen en appelbloesem. Daar is Slungel helemaal niet blij mee. Zijn eigen vertrouwde geurtje is weg. En dat wil hij terug. Slungel slentert de tuin in. Daar zit een vos. De vos stinkt heel erg. Hoe kom jij aan dat lekkere luchtje? Vraagt Slungel. Nou, dat heeft me jaren gekost, antwoordt de vos. Maar ik heb wel een tip voor je. Snuffel maar eens in die braamstruiken daar. Slungel loopt zijn neus achterna en hij vindt een oude schoen. De schoen stinkt lekker naar schimmelkaas. Maar toch ontbreekt er nog iets. Een slak vertelt hem dat hij eens moet gaan kijken in het steegje. Slungel loopt zijn neus achterna en vindt stinkende vuilnisbakken. Ze zitten vol rottende etensrestjes. Heerlijk! Maar het is nog steeds niet zijn vertrouwde geurtje. Een behulpzaam ratje wijst hem de weg naar een prima plekje verderop. Een enorme modderplas. Slungel duikt er lang uit in. Hij rolt erin rond. Toch ontbreekt er nog iets. En opeens weet hij het. Een stinkvijver. Slungel spat in het water rond. Hij heeft zijn vertrouwde geurtje terug. Oh, geweldig! Wat een fantastische dag. Alles is toch nog goed gekomen. Slungel draaft dolgelukkig terug naar huis. Zijn eigen vertrouwde geurtje hangt om hem heen. De vos is erg onder de indruk. Slungel gaat naar zijn huis en loopt de trap op. Dan hoort hij een verdacht geluid. En hij ruikt een verdachte geur. Het is niet zijn eigen vertrouwde geur. Nee, het ruikt naar... Slungel, kom je hier? Oh nee, rozen en appelbloesem. Tot zover het verhaal. Slungel wil niet in bad.